Zonder motor kunnen we niet vliegen. We zijn gewoon een zweefvliegtuig. En landen op dat eiland daar. Want ik doe niks zo graag als alle mensen foppen. Ik ben nog nooit zo blij geweest. Oh nee, Tommy, ik ook niet. We vliegen alleen over een vulkaan heen. Je moet er rechts of links omheen sturen, Annie. Allahu Akbar! We vliegen niet, Pippi. We zitten vast op een bergtop. Hier komt nog een tas vol. Waaraan?